Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. No hoor not lo, tambri pinu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ik heet jullie van harte welkom weer bij deze nieuwe video. Zoals we zien hier zijn wij momenteel op het project Richelieu te Kommerwijnen, Taman Sari. Kijkers, de bewoners van hier klagen al jaren dat de straten, de zijstraten helemaal niet worden onderhouden. En om het erger te maken wordt er meestal vuil gedumpt hier langs de straten. Die zorgt voor heel wat stank en ook heel wat ongediertes die eigenlijk niet van toepassing zijn binnen dit project, zoals u daar ziet. Ik heb vernomen van andere bewoners dat er meestal hier vuil wordt gedumpt, ook de andere mensen hun dode huisdieren, bijvoorbeeld honden of poezen. Die leiden tot het aantrekken van slangen en andere soort gediertes die ook heel onvriendelijk zijn voor deze mensen die wonen te Richelieu. Dit zijn een van de straten, kijkers, zoals u ziet. Zijn het een van de straten. De mensen hebben ook aangegeven dat ze vaak contact hebben opgenomen met openbaar groen, maar ze hebben dan ook niets daarvan gemaakt. Dus nu zijn ze toegestapt om dit wel in beeld te brengen, om te wijzen dat dit totaal niet kan. Dit zijn een van de straten. Ik zal dus dan de andere straten ook zeker in beeld brengen. Zoals wij ook hier zien, heel wat onkruid ook nu op de straten terecht. En dat maakt het heel moeilijk voor de mensen om in de avond hier langs te rijden. Of voor de mensen die in de buurt wonen en misschien een borenpassie willen nemen, dat het heel moeilijk voor hen is. Zoals ik daar net aangaf, wordt er heel vaak geklaagd over het storten van vuil. En gaat het niet om 2 of 3 zakken, maar een hoop vuil die
dagen en maanden lang hier blijven zitten, totdat ze zelf verrotten. Maar dat zorgt voor heel veel stank. Zoals u hier ziet zijn wij weer bij een andere straat. Ook het project Richelieu nog steeds, waarbij deze straat ook helemaal niet wordt onderhouden. En dat is al jaren zo. En deze straten werden vroeger gebruikt voor de bussen om te kunnen rijden. Maar dat kunnen ze helaas ook niet doen, omdat het helemaal niet begaanbaar is door de onkruid op de straten. Zoals ik eerder aangaf, wordt er hier vaak vuil gedumpt. Maar in dit geval zie ik nu zinkplaten. En ja, dit kan ook een schuilplaats zijn voor heel wat ongediertes. Dus kijkers en bewoners van Richelieu, kijk daar ziet u een ijskast, ja, een ijskast. Dus kijkers en bewoners van Richelieu, laten wij ook proberen om Richelieu schoon te houden. Want alhoewel de bewoners van Richelieu openbaar groen hebben gecontact, maar laten wij ook dus proberen om alles hier ook schoon te houden, zodat wij dan ook geen probleem voor een ander vormen. Kijkers, dit is de hoofdweg. Die leidt tot rotonde binnen Richelieu. En dit zijn de zijstraten van deze hoofdweg. Zoals u ziet, dit zijn de zijstraten. Ook de verkeersborden zijn helemaal dichtgegroeid door de verschillende onkruiden. De bevolking van Suriname en ook de bewoners van Richelieu hopen dat dit verslag en ook deze problemen de nodige instanties bereiken en dat zij ook dus getriggerd worden en ook maatregelen treffen en nu wel actie voeren tegen dit soort problemen, zodat het ook makkelijk wordt voor de bewoners van Richelieu en dat zij ook nu heel rustig en veilig kunnen lopen door deze straten. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat en ik dank u voor het kijken.